carnavalsvereniging Den Uul-Oetermün het iets leuks bedacht. Tja, de coronatijd vraagt om creativiteit en dat laten ze zien bij de Nul. Dirk en Louis leggen uit. We zijn hier in een winkelpand op de Hamstraat 19 in Remün. En wat is hier aan de hand? Nou, het heel mysterieus, Els. We zijn vanuit de Nul, nog voordat het aard opnieuw is, bezig met het inrichten van een van onze etalages. Want de Nul heeft ervoor gekozen om ook in dit seizoen, helaas het coronaseizoen, wel de vastelovend naar de mensen te brengen. Het zou heel makkelijk zijn om te zeggen, we doen helemaal niks, want de vastelovend kan niet doorgaan. Nou, dat is toen met de dag van vandaag nooit het standpunt geweest van de Nul. We hebben altijd gezegd, verkieken wat wel kan. En onze erearchivaris, die was net al kort in beeld, die is heel mysterieus de laatste afrondende werkzaamheden aan het doen. En daarmee willen we hier op deze hoofdlocatie, een van de 2 etalages in de binnenstad, sieren met Uhle-historie. Want er is nog ergens anders een etalage, begreep ik. Dat klopt. We gaan nou opnieuw verder met een punch aan de Heilige Geeststraat. Dat is de tweede locatie. Maar vanwege ook het spectaculaire nieuws op het eendadelijk hebben we ervoor gekozen om te starten op deze hoofdlocatie. En de man die er alles over kan vertellen wie deze expositie van dit jaar het roet gaat zijn vanuit de Uhle-historie, dat is natuurlijk onze erearchivaris en senator van de Nul, de heer Louis Wolters. Louis, daar zit ze aan in de etalage. Omhult prachtige, mooie attributen van de carnaval. En hoe is dat allemaal zo gekomen? Ja, we zijn eigenlijk al een paar jaar aan het verzamelen van uurligerij. En zo voor en na is het idee ontstaan om etalages te gaan inrichten. En dit jaar hebben we gekozen voor het thema 1944-46. De eerste vastelovend na de oorlog. 74 jaar geleden, onder het motto ook van Prins Rijn, verleven nog Wim Duiderschet. En aan de hand van dat thema hebben we weer attributen gevonden, zoals dat hier allemaal te zien is straks. Die allemaal ronden het thema 44-46. De Tweede Wereldoorlog is afgelopen. Remün is zich weer aan het opbouwen. Wie dat langzaamaan weer vorm kreeg en weer vastelovend werd gevierd. Wie wel de gemeente Remün en ook de kerk er niet zo blij mee was, had de Nul toch gedacht voor maken toch vastelovend. En op een heel beperkte manier begon in 44 de vastelovend met Prins Rijn. En Prins Rijn werd later ook in 1962 de tweede vorst van de Nul, vorst Rijn, Rijn Peels. En rondom dat thema, 446, Prins en vorst Rijn, is de tentoonstelling opgebouwd. En wat we dus hier zien, hoe uniek zijn die voorwerpen? Hoe komen ze vandaan? Ja, ze zijn uniek in de zin dat ze dus mutsen zijn van de kleinkinderen van Prins Rijn. Een muts gemaakt in 1946 met het samenleggerij wat er was. Een muts bij een vies per nult. De vorstenmuts van vorst Rijn bijvoorbeeld. Het schilderie van vorst Rijn toen er in 68 stopte als vorst. En een hele attributen die allemaal accenten geven rondom dit verhaal van 446, 62, 68. Eigenlijk allemaal unieke ularia die we links en rechts bijeen gekregen hebben of die in de Uhle verzameling zoten. En als ik nou hier die vazen zie, of wat het nog precies is, dat is een uil, hè? Dat heeft niet direct een carnavalsfunctie. Nou, de vastelovend is natuurlijk de binnenstad en vastelovend in de binnenstad is de Nul. Stadsvastelovendsvereniging de Nul. En het symbool van de Uhle is de wijsheid natuurlijk. Ja. En als we in 1936 onze vereniging oprichten, sting toevallig op een show ook een Uhle. En toen is men gedacht, laten we die vereniging maar de Nul noemen. En vanaf 36, 10 jaar later, dus 46, is de Nul 10 jaar oud en springlevend om de vastelovend opnieuw gestalte te geven. Onder dat thema dus, wat ik net zei, verleven nog Wim Duiderschet. En is dat de wijsheid? Dat is de wijsheid van de Nul. Vandaar kan je natuurlijk ook de traditie om door te zitten dat ook na de oorlog er toch weer gevuld kunt van vastelovend. We willen toch weer, ondanks de eelijn en toch het gebrek aan gerei, het gebrek aan eten, willen we toch vastelovend gewoon vieren. Nu heeft dit eigenlijk uiteindelijk een publieke functie. Dat wil zeggen dat de etalage open gaat en dan kunnen mensen kijken. Want dat is eigenlijk het enige, ja het klinkt toch misschien een beetje onaardig, maar het enige wat ze kunnen. Hè? Ja. Is er ook wat te lezen is, want het moet allemaal vanaf een afstand. Ja? Alles is natuurlijk te zien en het geeft natuurlijk een vastelovensgevoel. Als we een muts weten dat het een prinsenmuts of een vorstenmuts is, maar er staan nog teksten bij. Heel kort beschreven, de vorstenmuts van vorst Rijn, de prinsenmuts van Rijn de Eerste Zwetskammerzoon na de Tweede Wereldoorlog.
En de foto's die er staan, die hebben ook allemaal heel kort een uitleg van 1, 2 regels, zodat mensen zichzelf een beeld kunnen vormen, maar via verhoor ook een klein beetje de richting kunnen bepalen waarin ze moeten denken. En dat denken is einde oorlog, eenlijn, nieuwe opbouw en tot 68 onder leiding van de scepter van prins Rijn, vorst Rijn. En in Heilige Geeststraat is een soort identieke etalage. Daar hebben we gekozen voor het thema de kunst van vastelovend. En daar komen allerlei kunstwerken te hangen van allerlei kunstenaars die in de loop van de jaren het aan vastelovend tekeningen hebben gemaakt. Gerard Lizet bijvoorbeeld, maar ook sponsorcadeautjes. Alle sponsoren krijgen elk jaar een kunstwerk en dat kunstwerk dat komt ook te hangen. En we hebben nog het andere unieke schilderieën die er dan ook tentoongesteld werden. En alles bij elkaar heeft dat dus de titel De kunst van vastelovend. De mensen willen natuurlijk heel graag zien wat zich achter dit gordijn bevindt. Nou, wij zien het al een beetje. Wanneer gaat het gebeuren? Nou, normaal gesproken zou op de eerste zaterdag van januari onze stadsprins weer uitgeroepen. Hè? De Nuelrup stadsprins uit. Ja, dat gaat nu natuurlijk niet. Dus we hebben ludiek bedacht door onze archivaris Louis. Om op dezelfde zaterdag dat we normaal de stadsprins zou uitroepen, om dan deze etalage open te stellen voor alle Remunionairen en alle bezoekers van Remun, om dus kennis te maken met deze Ule-historie. Dus het gebeurt symbolisch op de dag dat normaal de stadsprins zou worden uitgeroepen. En dat is dit jaar, zou dat in 2021 op 2 januari zijn. Er zit een heel erg mooi pandje achter. Hoe zit dat nu precies? Mogen we dat een heel tijd gebruiken? Nou ja, dat is eigenlijk de primeur die we via deze weg ook bekend willen maken. Dat via een samenwerking met de pandeigenaar. Dit pand is natuurlijk niet van ons, via gebruiken nu de etalages. Maar het algemeen bestuur van de NUL heeft besloten om in deze ruimte een permanente Ule Fanstore in te gaan richten met ook een museale invulling. En dat betekent dus dat nou als Schoonsdig, als normaal de vastelovend voorbij is, dan gaat hier een flinke verbouwing plaatsvinden. Er komt onder andere een gans nieuwe vuurgevel in. En we zijn heel blij dat we met de pandeigenaar tot een compromis en tot een oplossing zijn gekomen. Waarbij de pandeigenaar dus hier bewoning gaat mogelijk maken. En weer gewoon als de NUL voor tussen de 2 en 3 jaar permanent onder in de voormalige winkelruimte de Ule Fanstore met een museale uitstraling invulling geven. En dat betekent dus dat ergens in 2021, als de verbouwing gereed is, en dan moeten we nog een openingsmoment voor bepalen natuurlijk, maar ja, verbouwen, dat loopt ook wel eens uit, dat dit ook vrij voor het publiek toegankelijk werd. En dat er dus van allerlei dingen van de NUL te bezichtigen zijn. Er zijn nog Ule-vlaggen te koop, Schwetskamizolen te koop, maar ook geven we in het voormalige winkelpandje een terugblik in de rijke historie die de NUL heeft. En dus niet alleen de etalage, maar ook de ganse winkelruimte wordt daarvoor opengesteld. En dan huren we misschien ook carnavalsmuziek in plaats van deze kerstmuziek. Nou, één ding weet ik zeker. Op het moment dat deze ruimte, de voormalige winkelruimte, opengaat en dat er dus mensen ook naar binnen kunnen gaan om door nog meer historie van de NUL te zien, dan weet ik één ding heel zeker. Dan is er binnen vastelovensmuziek en geen kerstmuziek.